up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang lukuman na nasa sabayok koromo we wato wispo def mamaser na we barodi. So buso te woron gondro doti te kom baka lok te kanga nyu doti de su no be de ubego nyawam chi vakantie. Dus do de baka u de aanbad baka. So buso we barodi nord gogo mit zuid oost gogo mit west wispo def mamaser dan we kari ari banyi sturu ko archi en luku prespartori. En mis don janga bararot. Ja, mas ragamo, daw de baka liksay taki nga de prespartori, maar volgens mij Beijing. Dat we tak alles mo ori na trasi de diaspora want lo mo bel unu. Tak safe sa programma en mi beleg de uit dat moet de altijd maar magwa vakantie ook toe. Dus die we start baka en natuurlijk, liks van mas ragamo taki. We volgen alles aan safe sa na code en daarom unen se na safe sa. Ano so mas ragamo? Asa torde. We luku sei no be wanya is de adat ye nyanti de. Je verstang want babbelen 10 rekenen 0 dat apokutaki. Omdat zijn de walo bombari be meki fandan uno wan disi dan dati matidena de servisma. Ervaren tapa kompas van vorige regering. Want je kan geen kanten op. Omdat a kompas dat na datuba van odu. Want 10 jaar afesi. Zij vroming. Isabi toch? Dat a regering die sa vorige regering. Corrigeren wa losani. Dat die de mij corrigeerde. De ba somen kritiek. Tap de fout zij bij meki die de man bij corrigeer. Dat die de man zette kopboon. Dat die de na de ide aanbad. Maar je hebt geen keus. Je hebt godoro. Dat want dat je dan met kununya wenyang. En bara rood fawaga. Ja, mas ragamo. Maar ja, ik denk dat je toch voor zoek op Chimorofara. Ja. Weet maar dit, dat was aan over een poco. Ja. Hoe noem ik de man arka poco voor si? Of de Morofara gewoon? Ja, met de man arka poco. Oké. Master bro, now we waka. Take it go. Abaku time. Traina kibaka, Darusuma, Ega Gokisimoy, dentro me kunuma. Hite, Yorina kukufabo, Yoraru kufabo, Bajeta batramina pado. Majeta batramina pado. Majeta batramina pado. Yorina coco fabo. Yorina rutu fabo. Moro de tusu moro meko. Sababa lang alamal. Ay marsa seka niks. Ali marka babel. Babalatin rekenen 0. Sho, we dat doe je rapoko. Dan mofo no kouru. Ja? Ja. Dus na rekenen 0 babbelen 10. Terwijl de minister en rechercheur dat de onderzoek sani. Maar maar brarut, je jere wan jong beleid meki de man pot blaadje contacteren no. Na die zo doe, dat doe. Nee, maar er asanati de man zou asanati. Want isabete, mi kan mi boom, want dat verstaan dit toch? Ja. Dat die vorige regering kon. Ja. Dat die bouwen plan toch? Ja. Om de wang eerst 200 dagen. Juist toch? Maar in bereken, minokoti mo nee. In bereken comfort bede. Natuurlijk, dat wil dus dan in oma handhaaf. Nee. A 200 dagen. Nee, maar plan bede. Maar een plan bede. Yes. En dan asambem de taki
a crisisbeheersing. Ja. Baka crisisbeheersing. De be gofko suku sani stabiliteit. Juist. En no de je go na productiefase en Juist, zo. juist. Je sabi toch? Ja. En IMF jepi. Ja. Terwijl kritiek belai. Ja, man. No, een plan no de. Dus eigenlijk, mine sapsare mij doen. Nee, miserf no sabi. Next next jaar. Want omshak actie mitaki. Sana nyung pasi. Anyo passie. Iya omshak actie mitak omshak. Miserf mi last pasi ba. Ja. Want mino ma fena nyung pasi. Anyo passie voor de man. Samen begreep nou. Na sa vorige regering bezit ik kon. Ja. Want de vorige regering betakeren no. We zit afvallig bakken want de be jepi. Ja. A crisis toch? Ja. Donc moet het a crisis. Weg moet ook hè. Ja. Dan ben ik anyo passie want jij nog terug bakken. Go terug bakken. Ja. Dat me denk je. Iya na terug. Ja. Want jere ja. Want in begreep taki. Anyung pasi. Nanga a change systeem. Ja. Asan dat ne woroko. Nee. Zijn de meka ne woroko. Omdat. Mine shino wan nyung sani. Nee. Na seref sane godoro. Ja. A minister voor Financie. Daarmee abara. A tori. Dus a protocol. Ja. Ja, daarmee abreng. Amanji antak tanga so one thing ikapai salaris vrij. Vrijhand. Ikapai AOV. Helemaal. Ja. Ja. Pensioenkampai. Ja. Alasani. Ja. Maar voor wat januari? Januari, uno dorete. Arki. Ja. Maar zou je ziekbaar nou, omdat ze voor een regering bezitten, Ja. een regering bezitten, maar dat hier no. De man die bij gaat scoren. Ja. Is dat wat moet je een beetje zitten? Juist. Dan, de man die staat er nou, Ja. bij bekritiseren toch dat hij. Ja. Het is te weinig. Het was te weinig. Te weinig. Ja. Maar dat is maar niks in morgen. Dan het samen moro. No. Dat is corruptie. Nee. Den- Heb je 1000 gewoon? Want zus Lena, actimita ken klein dokter, accent ak oma. Ik kan niet gaan pennen. Nee. Want die 1000 gulden is niet gestort. Nee, niet gestort. En die hebben de ouders maar ook van 750. Dat bezit ook tot ook. Dat is maar voor 80 jaar. Als aan dat ook... Adalatori. Ja toch. RVI. Ja toch. Dat tapu. Tapu. Dus Wat die ano dat die want tapu. Zijn tapu. Apportisma. Die beetje septilanti grond. En 300 vierkante meter en 500 vierkante meter. Ja. Die we kan zetten om tot eigendom. Dat tapu. Ook toen had je toch. Nache. Oh, na Ja, dat de mij bedoelen na change. Dat die na change, ja. Oh, dat na Dat na change. change, ja. Ano dat die wan moros aan change. Hoe voor zo'n change? Ja. Met tegen. Want luko, Masara Adin. Samen leg uit. Masara Adin taki Nee. AOV weinig. Ja, bewegend, ja. Ja, om en aboji. IT doet zo'n toch. 1000 watts maar Ja man, ja man. Dat maar 300 zoveel duizend. Dus alla dit hoor. Dus nou, als we mij leggen uit, Ja. dan je ziet dat je, ik zei dat je toch, als er passie, sang de vorige regering beleg uit, Ja. dan ben eerlijk, dan ben leg uit, Ja. dat je nou, dit kunnen we niet doen, Ja. omdat money no there. Juist. En als er sang je ziet dat je bepaalde ministerie, Ja. vooral OE, Ja. dat minister dat ik contact, uno maar make passie want money no there. Nou, er is story voor attrawan toch? Ja. Dus attraman ben je juist, maar je bent fit de man, je bent fit ding. Dat nee, amoni de en isap dagi, masargamo. Hier is amo tegi. Kada des mij vergita sanati. As schreef regering dis betagi, boevoer de isap dera. Ja. Demi dat uno bau ga IMF, Ja. uka go te kasen sare goldman. Ja. Sabato dat het. Maar apripo. Ja. Je takatoru kan go te kasi insa de goatman. Ja toch? Maar dat va go to trong kopro of fire karasani dublate. Hai. Go to tron dublate agarasalko. Sapsa dape. Takatora Dus ngami. asanati hier no. Tante Jenny, Ja. beleg uit toch? Ja. Dat mina president, Ja. mine hoor mi anu tapsma tek sabi toch? Ja. If wa fout sa, me puta sisi. Ja. Dat ben taki. Ja. Ja. Dus asan se leg uit dape. Da adriko leg uit taki hu grazal ko tak mino sab noti. Maar nou, de man leg uit tak de mogo onderzoeken sak. Te yo onderzoeken sak de potama abnoractief. Die potama non-actief toch? Lek va de mai potteramang. Ja. Tap non-actief. Ja, dat de onderzoek Dat is, de hè? onderzoek. Ja. Want den serve play research. Ja, want je nog kan zo tama. Die normaal zorgt Nee, normaal zorgt. Want die na bewijs. Nee.
In Abo is en in de bevoegd. Ino de bevoegd. Nee, Nee, dat maar ramam zo toch. mi brief voor me de mam tron BAVP'er. Kan daar. En BAVP'er zelf no bevoegd voor zorg. Nee. Amam go te kwa school toe, amam na kwa PV. Ja. Dat amam na ka PV. Ja. Dan mij gwa nga PV na nga you Ja. na school toe. Ja. Dan mo beja school toe tak luku jemi. Ja. If een mogelijkheid daarvan kan bieden. Zorg. Juist. Dus aladen to dat die. Ja. Dat we vragen zich van, safe zijn aan de toon dat de grasalko. Want afvallen kwa sabi, dat moet voor go to lasi jara. Ano, tjeso. Tenminste, ano lasi, ano nooit binnen van ons samen hier, want die Ja. onderzoek aan zijn. Nee, une onderzoek. Onderzoek, wano schoto. Nee. Maar asanati, petante jeni beleg uit dat hier en minispa men akpoer direct. Maar tante Jenne vergito aan zijn. Bai. Taki president na een instituut. Ja. Isabi toch? En een instituut dat moest doen werken na fasi. Dat die. Je verstaan? Zo. Dus ano moest denken taki na minami. Ja. Je nou een instituut. Ja. En dat instituut moest doen aan werken. Ja, Samen moest doen. Ja. En die sabat ook toe voor de master talk, EBS story met aki. Ja, wacht, die samsa. Isabi talk de man sang aantal master go dape, da atra deel baga klagen dak de man op pai aan de wanati. Ja. Hoe je next time mora toe? Asana ango, lukuno. Archie bunsa moteji pararot. A Jersey, wanneer som dat na mijn persoonlijke mening. Ja. Taki man be firi taki. In een ronde DC. Ja. If a vorige regering ben kombaka. Ja. Bepaalde man edebo anga. Isabi. Ja. Dat de man tak jere no. Uno te kans. Ja. Kogo pe edene anga. Dat we go join dape. Dus dat die? Dat we go join a parse bedrog. Ja. Dat we chanteru siref dape. Ja. Dat ala de tori funu. Dat we tapen. Ja. Ano dat ipsa. Dat is sama imori kenin. Afvalok na doara. Nee. We volgen dit toe dat die. Want om Nederland se stel varageter. Dit ook om nelle se beli optak hier. Ze na safe sa fok aan toe dat die. Ja. Unu e volgen hasanati. Omdat u vindt dat die yuko yo change a systeem. Ja. Yo change, yo corrigeer. Yo joan yon passi. You passi. Terwijl je me koelas passi. Ja toch dus me beriken. De man pot trama op de helling. Ja no? Ja, de man pot trama op de helling. Van man look ba mij lolo fadong. Goed ook toe. Ja. Ala de wana deni. Alla de san dat er gebeurt. Maar er gaan we dus me beriken dat safe sa. Maar het probleem sa abi, ze dan zei sa abi. Unu altijd betaki. Ja. En u bedanga vakantie. Ja. U kono, dan weet je we leg uit. Ja. Maar je hebt de man die begwa strati. De man die de man te taki bakan na tapi. Alles wat Minder taki. net taki mus de man te Ja. taki. Ajes de man dat de doso. In hier next moro. Nee. De man go interviews ma. Nee, de man go actie-minister sana beleid fi. Nee. President sana beleid fi. Nee. De man go actie taki zijn de meka koning kom. Zijn de mekuno jaja koning. De man go actie ook toe zij de gas op een prijs. Oh, dat de no actie toe. Nee. Zij de stroom op een prijs. Zij de waterleden op een prijs. Telesur. If na vorige regering. Ja. Daar bij bos. Dat ben bos. Ja toch, hier die jongen. Maar ik was strati. Ja. Mevrouw, een gasfles is 5 in. De man ga de score go actie de score op ching. Dat zijn de netjes aan 1000 kolo. Dus alle dit door dat die. Maar no, maar wat er zijn kuku kong toe. Een syndicaat voor onderwijs. Nee. Dus maar dat onderwijs de onderste boven nou. Maar ook is van 1000 gelu toch? Want 1000 ook is. Nee, dus maar karas aan dat twee geld. Ja no? Twee geld de karen. Maar dan zeker bij aan 1000 gelu. Baya. A 1000. Ai. Ik kan go play pese. Ja no? Ja. Maar je nou dat de mam ga adin. Adin je belooft ook. Kwalo se sa bo die volgt toch. De AOV's botjes a 1000. Ja toch, dus kan je kan go dat pe da maand is het kom. Ja. Je begrijpt toch? Alla de wanati. Want a change a systeem mi kon verstaan. Ai. Taki de man e change sani fu mek a vorige regering chaporning. Oh, dat die. Maar dat zei je doet ja volk. Ine doet noti omdat zijn de. Iberika taktiji des maar 1000 kolo. Dat tralala e trulala e long jompo. Dit is 1000 kolo. Maar is eenmalig hoor. Eenmalig ja. Ik heb niks eraan. En die lasa pese. Nee. Dagba.
Ja, dus met luku aan regering die stok. Tegen man komt dan en leg uit bepaalde torens voor een regering met doe. Ja. Maar afvallig aan regering hè. Jongens, zij doe if je verhoog met AOV, if koopkrachtversterking of verhoog, if gas. Na stroom of een laag bagga, if mo komen bagga, is dat niet meer voor nee, want jere ja zo, alla de bari die bij mij, des maar best op bliksemschoot. Taki i moest jara volop go tot realiteit. Ja. Isabi, lek van mi go bij, mi go tanken zo net. Ja. Ja. Dat een liter 44 zoveel. Oké, 4000 zoveel. Ja. Ja, oké. 44 ja. Zoveel, ja, 4000 zoveel. Ja, 44 kolo. Ja, 1 liter. 1 liter. Oké. Isabi toch? Ja. Te vertera volk takere no. Mine subsidiëren moro. Ja, a vorige regering no bij subsidiëren moro. Man ben meki bari. Man mino op inkomstenvoedekking. Dus amus godoro. Maar dat deed nog takkie toch? Hoe zijn de? Nee, dat leg wat trasan uit. De man denkt, Apollo, dood ook. Dat leg wat trasan uit. Dat tak electorie. Want ja, verleden die gasbom bego. Op prijs. Dat tante je niet tak na vorige regering. Ja. Maar even no ben boom, ibe kurutu, ibe potisme protesteer, charisma kastara, ala soort zaken. Street media, die sangat dat. Ala de media. Eri we so patiti so oloye seni fire card man go film. Ja, aperitief passie. Ja. Dan nou, daar gas op. Je hebt het voor je afgedaan, Isabi. Is de vorige regering. Ja. Maar dat legt dus, maar die vindt dat de no wana voor ook uit. Hoe zijn de meka voor ook moest komen? Hoe zijn daar moest de? Ja. Je verstaat toch? Ja, na systeem dan zo ding. Oh, na sa systeem het je. Na systeem dit dan zo. Oh, a systeem dit zo. Systeem dit zo, dat keren no. Voor alles aan het oppo. No, maar net tak next toch? No, maar net tak noti. Next net go op radio, next net takkie. In een jere noti. Not noti. Maar voor een regering, dan man bezinnen man gaat op veld, tak hier no. Go stak. Go interview, go stak. Is dat wel die? Is dat vast aan bij. O die de manier taki a regering is een line voor een project. En of praat die money. Nee. Direct een vakbond heeft in actie. Ja, de man zet die toch. Broeia volk toch? Ja. Akasane boom. Is dat weer toch? Ook toe een geval, ook toe een geval van koning toch? Ja. Koning komt toch? Ja. De streep man is die. Bofa, alle de manati. Ja. Panka. Tron ambassadeur. Alle de manat berijeri. Ja. Vandaag aan de dag. Sare taki? Jere jaso. Dat de mo taki ja. Tante Jenny taki ara. Ja. Tak na Bakarabasi no demoro. Na focus van gelijke veren. Ja. Daarop komt het neer. Ja. Dus we tak gelijke partners. En daarvoor zou we zeggen. A vorige regering ben doet dat. Dat me actie toch kan je misa deel dat die. Kan je misa deel. A vorige regering ben kon tegi tata takika ko teka kondere. Lek wan san den de maak no lubon piroai. Want na december bakamundi. Isabi toch. Ide ka zomaar tante Jenny. Fluit Masara Rocha terug. Dan gaat Tori voor Chinalco. Ik denk dat zomaar. Ja. Er ligt de adder in het gras. Ja. Er ligt de adder in het gras. Maar na die hier no, maar zei taki. Na VP taki toch? Ja, vice-president. VP. Maar me vraag me zelf af hier no man zeg. Je tak as Chinalco toch? Ja. Dan met tak ook rond Trasani is op de mo 4 feest eurojari toch? Ja. Dan me lees aan een stuk ook toe. Pe amatiken. Dat zo men alle ministerie is 2 zoveel toch? Ja. Toch? Ja. Amatiken? Ja. Dat zijn bonatante Jenny. Ja. Dat je niet hebt niet hoor 500. Nee, want je... Nee, allemaal bij de offside. Oh? Allemaal bij de offside toch? Dus tante Jenny fluit allemaal terug. Dus, jere jaso. Van mij dat is slogan op de manati. Nieuw passie no? Of zijn we daar? Een nieuw passie. De nieuw passie no? Ja. Oké. Dus een nieuw passie, je wordt afgefloten. Oh, dat zijn niet? Dat na nieuw passie, je wordt afgefloten. Maar mijn vraag is af, jongen. De man sang educator dat pena wanikas na. Je grojari. Ja. Daar hebben we lukken van. Am I go? Dan wat ik tante, dit is dat ding. Ja. 1,
Ik ben voorzitter voor de minister, hè? Mina baas voor de minister. Mina baas. Ja, toch. En u beslis. Unek de minister. Ja, mide hoofdvatori. Ja. En mi tekenen een stuk. Ja. Dan noemen we gewoon je tak. Bekrachtig door je morgen strak. Naka resolutie. Ja, toch? Dan moet ik, no. Ga terug. 500. Niet tante. 5 maar 5 Jere ja. Ai. Wan pistem bel ko voetbal toch. Ai. De ba ma Harrison. Ai. Be play le factor. Aha. A her play ama is do offside. Aha. Da maxi da wale sama no best do offside da maxi goed hard. Ai. Tak sadisi. Ai. Je verstaat toch? Ai. Dus a padisi, VP, vice-president, Rocha. Ai. De ama is do offside. Metegi yo. Dus tante je na fate. Sa tante je ni shita kabal den en futu. Afa blow offside. Ja, no? Klari. Ja, maar klari. Shoro. Hey, dus je vraagt je af, want de samenwerking, je hebt NPS, je hebt dat. Maar je lukt beslissing aan laatste pissie. Ja. De man is het aquí. No man, jere ja. Alleen een kinka systeem dat wij het aquí. A change systeem. Een kinka systeem, Maar partij dat die dat zo de change systeem. Want Rocha beklagen, maar dat je a just change systeem, wij accommodeers man. Ja. Isabi toch? Want a bari depsa, mi sabi mam netak notete me wakti. Want a bari depsa. Isabo mes ma no. A just atap eis de waka. Ja no? Ja. Serieus? If de no look bon de gratfadong. Ja no? Ja, want a nego ara. Nee, A nego. Asan nego kasere. Dat pramis kaune fat koro. Ja. Isabi toch? Dus dat die? Logo. Is realiteit. Te desma be pran karu fosi. Dat de me wakti te alleen bije kom alleen teng. Want a karu ab watara fanodu. Dus if you go prana karu, de abif go nothing. En de mas no manata karu. A karu de. Dus dat die? Je verstaan. A karu de mano manata karu. Want de mano sabi van de maita kasani. Pe Abraham en fena monster. De mano sabasan dati. Dus dat die? Maar wansan mi wat tegen den. A vorige regering taki. Des dona futu fa bergi. Ja. Dat de sapsep sana top fa bergi. Dat judi wisi krengo na top fa bergi toki no ma sapsep sa. Nee. En dat te kunu no. Ja. Na dat te kunu no. Bebar fouru. Isabi toch. Babbele 10 rekenen 0. Isabi want no one beleid no man kong. Na serf sane godoro. Alles gaat gewoon door. Sang a vorige regering zit dat de godoro. A one verschil die de minister replay rechercheur. Dat dan enige zijn. Ja. Maar mitak ook toen mas gaan we mitak hier no. If a vorige regering de man die bij Roko dape. Ja. Aan allemaal. De man die bij Roko dat bepaalde ministerie. Ja. Of zo. Ama furu. Ja. Amam soto. Amam soto. Maar minister nog als roto. Dat is een minister is roto. Asan het gomoro fara. Enzovoort. Dat is. Want jere jaso suma dogri. Ja. Ampai. Suma dubune nen. Suma dogri nen. Zeker. Je verstaan. Zeker. Suma furu. En jere jaso. Iedereen is persoonlijk aansprakelijk voor je daden. 100%. Je bent aansprakelijk 100%. voor je daden. Als dat de wan mooi sani, mina paf wan gezin. Dat mi boy of mi umapje furu, dat is koud ook soroto mi. Dan om mi furu. Mina denk ik. Na pje furu na em soroto. Tuurlijk. Em go verantwoord. Ja, 100%. Sasane woroko. Sasane woroko. Isabito. Ja. Dus de no kan taki na president. Of na Masar Gambo. Of a Masar Gambo. Nee. Nee. Zo werkt dat ding niet. Nou, Chindu. Alex zou het no over Asanifu bepaalde maand ook. Ja. Je tak over Bofa, je tak over Panka, maar Berigeri over Nederland ook. Ja. Dat tak persoonlijk. Je Berigeri. Want dat was sabi. Je bent wat tak aan de man zegt. Nee. Je bent leggen tak je kan go dan de man mag konjan. Alla de toch die leggen. Alla de sandati. Na je bent taking, maar vandaag aan de dag tanga mevrouw Bouters is tak het is goed. Na me kununya de nyang. Na me kununyang. En ino saptak me kununya jiberati. Met hij. Jiberati ara. Soms in op takis reflect toch, maar de man zegt ja het is niet goed, maar zij bent tak afessi, want
Wap ala de gesprekken toch? De gesprekken wap toch? Jere, aman die persoonlijk bij Abasan naar Nederland. De man bevindt zich naar Nederland, want berecht man die zang dat. Je sabi toch? De man voert isolatiepolitiek in. Dat uno bij moeite aan bepaalde westerse landen. Uno bij vind je bij kelder. En daarom make de man go lende mon aan boehi rente. Je sabi toch? Want de man vindt dat de man non boemoei. Bijna de man bij wanu bij moest takatal voor Azerbeidzjan. Isabi toch? Dan op een gegeven moment, maar zij draaien in Grebi. Tak, sade do no. Wena dat de kan me kununya. Ja, no? Ja, want de man de lid bakamara. Iya toch vierkant. Want die sabon wa mami botata kon tutok. Kon in het parlement no maar bij wango toch? Nee. Van maar baka Rutte. Iya, de man bij wango. Nee. De man tako neta kan maar ti. Uno watakanga de man. Maar vader ti de. De man longo. Jong we reno ko mi konta wan vergadering. Ega oso. Apara. Amegwa oso. Atata birbiri mi go. Angami waji. Fada mai de pepe pamang. Pepe pamang. Iya fada mai pepe pamang. Eksa kolona beje. Je tegi. Meneer. Hier no. Moro palek. Moji wan moro opalak. Die de man tak over wie wat sa zijn eurokoto. Na partij dat itu. Wie wordt ambassadeur daar? Wie wordt daar? Wie wordt daar? Sa praat hij toch? Want na exie praat hè? Ina exa sa ne prati. Ina exie. Ala mo sa de buiten exie. Ne pangan ex. Yung pasina no te takiara. No. Dat de man taki wie wil ambassadeur worden van Nederland? Hey, bijna de mafeti. Oh ja? Ja toch? Wat? Ala de man die bij tegen Nederland. Wango dapen no. Je begrijpt toch? Maar fos akuku parati. Dan man dat beji antaka wan ambier wan ambassadeur positie. Abetaki batata wango dapen. Iya, maar betaki bataka wango dapen. Wango dapen. Alla sansa maar betaki is verleden tijd. Dus wakti. De man die pot de bladje of nee, de man op pot bladje. Nee. Nu corrigeer mezelf. Point of correction. De man die goes dona tafra. Met een monsterverbond. Tegen een regering die psak. Isabito. Of ook een kring tegen VHP. Ja? Dat de man die go met een monsterverbond. Dat de man no te taki. Nee. De man aanhangsel. Je wil regeren, kom mee regeren, maar je hebt niks te zeggen. Nee, je hebt niks te zeggen. Nee. Niks te leggen. Maar jere, meneer tijd in de buurt. Ja. Mishama amare wajama kota bochte kom. Ja, want ama sidaki waftab no. Ja. So, maar voor zo tapu. Dan, maar biftak disi. Unfa programma, Sarana Seipsa. Ja. We frister ABC. Natuurlijk wel frister ABC. Na een 50-jarig bestaan. Radio ABC. Radio ABC. Na TV. Na TV. Ja. Na een 50-jarig bestaan. Ja. En ze hebben getoond dat ze veerkracht hebben. Want is op de man bij Panja toch? Ja toch? Ja. Ja maar teranga. Ja maar teranga. Dus we fristerden. Kamperveen, we frister, familie Kamperveen. Ja, zeker. Ja. Sabi toch? Mek den go moro fara. Dus die ziek moet of wati. Namens Sarana Seipsa. Masar Gambo na Masara Rut. Ja. Fristerden. Ja. En dan wo tapu. Maar fos mi kwe. Met tante eji wasan dati. Want mi serefi. Na ladde me dweng. Teshi master dan a dot korosin de. Je denk mi na bun korosi. Ja. Sobu so trusiane na grong. Paranwasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En zorg dat je kan je piserefi. Want als je lukt naar change systeem of aan passie. Iwani nafgona oru passie sa des ma fi fossi bedu de modernisering. De katrushi anu ga mo for de enya vrij. Isabi toch en mine na masar degnati gambo. Ja masar gambo. En ook toe voor missie. Umitak bijna 9 jaar ba ang asa na volk. Want misschien tante ik kan en gaan sibi na ngawarak. Maar uno van programma is de IT jaar bezig bang volk. Voor leggo uit dat je Juna Sanamang. En if you vind dat Juna echte Sanamang, je loopt je kondre. Wie speelt de? Wie zie je nou een show, een straat, wie speelt door? En je want papieren of een batterij aan. Dat trouwens dat wat grom voor Sanamang. Trouwens van bachi. En vanuit dat programma is weer aksunu. If je want Sanamang, dan je doet je kondre Sanamang. Je hoort je kondre Sanamang. Hey.
met dat grantangi en te tralis baka.